mensen hiervan. Dit was ooit het grootste vliegveld van Oost-Duitsland. Hier waren duizenden Sovjet-soldaten gestationeerd. Na de val van het IJzeren Gordijn vertrokken de soldaten. En sindsdien is het al meer dan 30 jaar lang een verlaten spookstad. In onze video van vandaag gaan we op onderzoek uit en verkennen we de overblijfselen van deze fascinerende locatie. Yo beste kijkers, welkom bij alweer een nieuw avontuur van Lost Buildings. We zijn speciaal voor jullie afgereisd naar voormalig Oost-Duitsland. En we zijn hier een 20 kilometer onder Berlijn in een verlaten spookdorp. Na een kleine 500 meter lopen hebben we dan eindelijk de ingang bereikt. Paul komt nu binnen. Gaan we hier naar binnen? Oké, Paul is er ook doorheen. Oké, gaan we hier kijken. Komen we hier bij de eerste gebouwen al aan? Zullen we even kijken op maps, mensen. Dit is wel gaaf, Paul. Ja, die komen nog. Kijk mensen, daar zijn de flats al. Dit is echt heel groot. Even in, kijken. Woonkamers. Ja. Toilet. En hier nog een kazerne. Even wel wat weg van die vorige locatie. Ja. Nee. Nee, is helemaal leeg. Nou Paul, ik denk dat we nu maar eens bij de flats moeten gaan kijken, niet? Ja. Hier niet omhoog? Ja, of doen we hier nog omhoog? Oh ja, klopt, ja. Zo hé, hey. Daar gaan we zo meteen heen, dat is nog niet voor te stellen.
Ja. Ik heb het idee van, is alle goud eruit gesloopt. Ja, het meeste wel. Alles is weggegroofd. Alleen het beton is nog weg. Ja, want beton hebben ze natuurlijk niks aan. Nee, het zit geen hout meer in. Niks, ook geen wc-pad, niks. Alles is eruit gesloten. Ja, ik denk niet echt dat dit dan de slaapplek was van de militairen, maar meer dat dit gewoon een andere functie had, dit gebouw. Want die flatten die daar staan, dat waren echte appartementen. Nou, kijk al bij de hoofdflat, dit is echt... Het is ook super mooi weer hier in Duitsland. Meerdere mensen hier, Paul. Kijk uit, die put. Ze komt even later spookstad, Paul. Ja, dat is wel erg. Appartementjes. Slaapkamers. Toilet. Ja. Is dat dan de wc en zo? Dat is wel gaaf, ja. Iedereen omhoog nu. Kunnen we hier nog even kijken? Ja. Dit is echt een compleet dorp, mensen. Echt super. We gaan meteen nog wat flatten exploren natuurlijk. Dit is wel echt het meest onrealistische wat ik eigenlijk ooit heb gezien. Dit kan je toch niet voorstellen, van zoveel verlaten gebouwen. Bij elkaar. Oh. Daar met allemaal balkon, met een balkon. Ja, veel wel, ja. Kijk nou, wat zit hier dan? Dit is gewoon ook zo'n appartement, denk ik. Ja, dit was nog een kachel. Ja, is toch ook wel iets tegenwoordig. Ja. Ah, oké. Okay. Is dit jouw appartement? Ja.
Ja. Ah, kijk. Hier hangen. Ik wilde het bijna gewoon zo'n soort wastelands noemen of zo. Kozijnen doen het nog prima. Maar ventileren zijn ze niet meer. Een dubbele raam. Ja. Ormen is nog na. Ja. Misschien, ik weet het niet zeker. Ja, hier ook nog zo'n kacheltje. We lopen nu hier al een tijdje rond, mensen. En dit is gewoon echt geweldig. Vierkante kilometer. Ja, een paar vierkante kilometers inderdaad. Maar waar is dit nog allemaal woningen voor? Ja, deze woningen zijn gebruikt voor Russische militairen. Die konden hier in, toen ze klaar waren met hun werk, dan konden ze hierin verblijven, in deze flats. Oké, allemaal de graffiti busjes. Ja. Is ook een appartement. Kijk die trap hoe die eruit ziet. Dat kan wel, maar. Ja, dit wordt wel eng, vind ik. Ja, het is steeds hetzelfde. Zie je, het is steeds een kamer. Wauw. Hier is een balkon. Is hier een balkon? Ja. Oké, cool. Zeg, had je dan hier wel een mooi uitzicht, Paul? Ja, hier moet die bomen erin. Ja. Moet je dan nagaan dat dit gewoon allemaal bewoond was. En dat hier gewoon auto's reden. En dat dit, ja, dat dit gewoon nog in volle leven was. Dat is toch bijzonder? Ja, voor mij had het ook nog een kelder of zoiets. Een basement. Ja. Wow, yo. Ja, dit was een kelder. Echt een oneindig lange gang. Nou, hier raak ik hem de uitgang niet kwijt, want elke centimeter zullen er al uitgaan. Elke centimeter? Elke meter. Ik denk niet dat je hier uitgeëxplored raakt. Nee. Ja. Opslag.
Er is ook weer een uitgang daar. Rechts van je. Maar dit is allemaal wel een beetje hetzelfde. Ja. Hier stond een verwarmingkabel naar boven. Ja, dit gebeurt er dus als er een stad compleet zonder bewoners komt te staan. Dan krijg je dus dit soort, ja, dan neemt de natuur het helemaal over. En wat dat betreft is het gewoon een raar beeld. Ja. Een eng beeld. Ja, dit is waarschijnlijk iets, ja, dit kan met elke stad gebeuren. Ja, het is gewoon bewoners. Ook allemaal van die... Deze is drie hoog. Drie hoog? Ja. Met een wijk? Ja, zo, ja, het is een beetje zo'n wijkachtig iets, ja. Ondertussen uitkijken voor putten, eventueel. Ja. Ik denk aan die put die je daar zag, dat daar gewoon allemaal buizen onder de grond doorlopen. Kilometers. Misschien. Ja. Dat zou ik je niet vragen om. Allemaal inderdaad precies hetzelfde. Ja. Kijk, hier zit weer een toilet, dus gewoon echt gewoon. Lijkt wel gewoon een kopie, zoals. Allemaal hetzelfde. Ja. Eenheidsworst. Ik denk niet dat het niet uitmaakt dat hoeveel verdieping hier omhoog gaat. Nee. En dan is dit. Er is ook niks binnen te filmen. Hè? Nee. Nee. Maar wat denk je precies wat dit is geweest? Dit middenstukje. Ja, dat hier gewoon een container stond of zoiets. Ja. Ja, dat gewoon allemaal in. Ja, in een vuilniswagen werd gegooid op die manier. Ik zou echt niet meer denken dat hier zo'n dat hier auto's nog zo. Ja, zie je lopen de verwarmingsbuizen allemaal van. Ja, dit zou wel een hele, zou wel een aantal meters buizen hier onder de grond leggen, denk je niet? Ja. Ja, dit is helemaal begroeid allemaal. Heel dicht begroeid. Dit is weer zo'n kelder achter iets. Ja. Ja, ja, aparte sfeer inderdaad, ja.
Maar het is wel een apart mens om dit allemaal zo te zien hoor. Oh wauw. Dat is een soort weg of zoiets? Nee, dat weet ik niet. Let ervoor. Ja, dit is ja, inderdaad. Ja. Wow, yo. Zeker al een aantal jaar niet meer gebruikt. Nee. Maar dan hadden ze hier gewoon een, allemaal flatten en dan had je hier gewoon zomaar een zwembad zonder een gewoon openlucht zwembad of zo. Wel apart, zonder dat er een soort intree voor zit, gewoon net of is het gewoon ja, iets. Je weet niet of dat er al omheen heeft gezeten natuurlijk, maar je ziet dan wel een trappetje. Yo beste kijkers, bedankt voor het kijken naar deze super gave video. We zijn in een verlaten spookdorp geweest en we hebben ons ogen uitgekeken. Dit was echt heel bizar. Nou ja, we zien jullie bij de volgende aflevering. Later. Terug.